Goedendag dames en heren. Het is alweer een tijd geleden dat ik u ook in het Nederlands heb aangesproken. Mijn verontschuldiging daarvoor. Het is niet bedoeld, zo komt het uit. Ik wil een paar dingen met u doornemen. Zoals u wellicht heeft kunnen vernemen, zijn zowat alle maatregelen ingetrokken. Maatregelen die gericht zijn op het beschermen en proberen te mitigeren van de verspreiding van COVID. Die zijn voor het grote gedeelte ingetrokken. Waarom kon dat? We hebben de afgelopen weken, een paar weken geleden, zijn al verregaande maatregelen getroffen. We hebben natuurlijk verder bijgehouden wat er gebeurd is daarna. Toch zijn dingen redelijk stabiel gebleven. Je ziet een lichte stijging in het aantal gevallen per dag en dat kan je ook verwachten. Als het maar bij lichte stijging blijft en geen toenames, geen echte grote toenames in het ziekenhuis, dan wel ook dat je kijkt naar de mortaliteitsdata, dan blijven we redelijk stabiel. Dus je kunt zeggen dat je een beetje een steady state bent. En als je dermate vergaande maatregelen treft en het leidt toch niet tot hele hoge stijgingen opnieuw, dan kan je verder gaan. En er is nog iets dat bijkomt. Behalve dat je hebt gezien dat de vermindering van de maatregelen niet zo'n enorme impact hebben gehad op de stijging van het aantal gevallen of dan ziekenhuisopnames. Wat erbij komt is dat er in toenemende mate er meer kennis is over wat Omicron doet. Omicron is natuurlijk veel besmettelijker, dat wist u al. Maar wat nu ook blijkt is dat het veel meer dan andere voorgaande varianten leidt tot meer mensen met infecties zonder symptomen. De zogenaamde asymptomatisch geïnfecteerden. En sommigen denken zelfs dat 80 tot 90% van alle infecties met Omicron, die zijn asymptomatisch, zonder symptomen. Dus mensen weten niet eens dat ze ziek zijn. Als dat voor Curaçao ook zou gelden, zou het betekenen dat het aantal mensen die wij wel hebben gedetecteerd, die grotendeels wel mensen zijn met symptomen, dat in realiteit ongeveer 3 tot 4 keer meer mensen eigenlijk zijn besmet dan wat wij tellen op basis van de testen. En dat betekent samen met allen die zich hebben laten vaccineren, samen met allen die zich vooral hebben laten boosteren, betekent dat we een niveau van immuniteit, van bescherming hebben gekregen die redelijk hoog is. En dat betekent dat wij inderdaad stappen terug kunnen doen wat betreft de maatregelen. Dat betekent dat wij naar een soort steady state kunnen gaan waarbij we de maatregelen kunnen ontheffen. Alhoewel wij blijven roepen, denk eraan dat je met name de zwakkeren onder ons, de mensen die meer bescherming behoeven, dat we die dan ook beschermen. Dat zijn de kwetsbare groepen. Dat zijn mensen die, alhoewel ze gevaccineerd zijn bijvoorbeeld, omdat ze immuunstoornissen hebben, nog steeds gevoelig zijn of een gevaar lopen om ernstige ziekten te krijgen. Dat zijn vooral ook onze ouderen. Dat zijn mensen met chronische aandoeningen. Die mensen moeten we beschermen. Dat betekent dat als je ze opzoekt, houd toch rekening met het feit dat je hun moet beschermen. Mondkapje dragen, afstand houden. Alhoewel die maatregelen weg zijn, het is geen verplichting, maar er wordt wel een ernstig advies gegeven om in gevallen waarbij je dat niet kunt handhaven, voor met name de kwetsbare groepen, om het toch nog eraan te houden in een poging om zoveel als mogelijk mensen die daar meer kwetsbaar voor zijn, om hun te beschermen. Hoe zit het nou met het inreisbeleid? Inreisbeleid was er natuurlijk in eerste instantie om zoveel als mogelijk proberen uit te stellen dat een nieuw virus of een nieuwe variant in jouw land binnenkomt. Dat hebben we ook succesvol redelijk gedaan, maar het is natuurlijk nooit 100% zeker. Het komt. Je kunt niet voor eeuwig en altijd het land afsluiten en zorgen dat er niks binnenkomt. Je bent onderdeel van de wereld. Het is altijd een kwestie geweest van wanneer komt het erin en niet of het er komt, ja of nee. En als het er eenmaal in is, dan heeft het ook wel zin om door te gaan met de testen, vooral de derde dag antigentest, die ons enorm heeft geholpen. Waarom? Wat doet dat? Hij helpt jou op een veel eerdere manier te detecteren of er mensen zijn die een nieuw geval hebben geïmporteerd. En daar kan je proberen te mitigeren dat het niet verder verspreidt. Dat is de reden waarom we het nu hebben gedaan. Maar wat blijkt nu met deze nieuwe informatie? Dat er heel veel mensen ook zonder symptomen binnen kunnen komen. En dat wij zelf waarschijnlijk veel meer virus hebben gehad op het eiland. Betekent dat als we gaan vergelijken met wat is de incidentie, wat is er gaande in andere landen om ons heen en wat is er gaande bij onszelf, dat je ongeveer spreekt van soort gelijke kappen. En dan heeft
het extra gaan testen niet zoveel toegevoegde waarde. Immers, als je een bepaalde level van immuniteit hebt opgebouwd, dan zal dat waarschijnlijk niet meer leiden tot die enorme toenames die we eerder hebben gezien. Dus dan heeft het gaan testen en dat alleen maar irritatie oplevert. Als het niet echt nodig is en niet meer toegevoegde waarde heeft, dan kan je er ook mee stoppen. En dat is de reden waarom we dat eigenlijk nu doen. En ook natuurlijk speelt daar een rol bij dat als je dat wel blijft doen zonder dat je echt denkt dat dat een toegevoegde waarde heeft, dan zou dat wel een negatieve impact kunnen hebben op jouw economie, omdat toeristen misschien elders gaan waarbij die stringente regels niet meer gelden. Nou, als we zelf vinden dat het niet zoveel toegevoegde waarde heeft, dan is het tijd om daar ook mee te stoppen. Wat kunt u dus verder verwachten? Regels gaan weg. Dat betekent niet dat COVID weg is. SARS-CoV-2, de virus die dit veroorzaakt, die is er nog steeds. Die waart nog rond. En je kunt niet ervan uitgaan dat er niet nieuwe varianten zullen komen. En je kunt zeker er niet van uitgaan dat er geen van die varianten nog besmettelijker zal zijn of gevaarlijker zal zijn dan wat we nu hebben. Dus we moeten op onze qui-vive blijven. En dat betekent dat als het zover is en als dat onverhoopt mag gebeuren, dat we wel de middelen in huis hebben om te kunnen opschalen. Wat betekent het verder? Wat kan je verder verwachten? Wat u al heeft gezien, het rapporteren van de dagelijkse cijfers, die proberen we zoveel mogelijk terug te dringen. Het heeft heel veel stress meegebracht. Mensen kijken uit dagelijks naar die cijfers. Oh, er is weer eentje erbij. Oh, er zijn er weer twee eraf. We willen dat mitigeren, we willen dat ook verminderen. We zijn toegegaan naar 1 keer per week en als het allemaal stabiel en laag blijft, dan kunnen we daar misschien wel ook een keertje mee ophouden. En verder wat u kunt verwachten, en ik heb het al eerder aangekondigd, wij werken er naartoe dat al dat getest en die teststraten, dat we dat ook zo langzamerhand gaan afbouwen. Er moet wel iets anders in de plaats komen. Een betere, sterkere surveillance systeem, dat je op basis van klachten die gerapporteerd worden bij de huisartsen bijvoorbeeld, dat we dat beter kunnen oppikken en registreren. En dan kunnen we dat elke keer testen, ook omlaag brengen. Bepaalde mensen zullen wel getest worden, random, maar met name mensen die ernstig ziek zijn, mensen die naar het ziekenhuis moeten gaan, mensen die in een verpleeghuis, bejaardenhuis of hospice liggen en ook oudere mensen die kwetsbaarder zijn thuis. Die zullen we wel eerder testen, maar de rest mogelijk niet zo. Dat is wat u kunt verwachten voor in de nabije toekomst. We werken er hard aan. Zodra dat zo is, dan zullen we u dat melden. Ik wil dit hierbij laten. Ik hoop u hiermee voldoende te hebben geïnformeerd. Heb een prettige dag en een Happy Women's Day.